hoor ik een Brabants accent. Ja, inderdaad. Ik ben in het Brabantse land al een aantal jaren on tour met Brabantse liedjes. En mijn gitaar als troubadour. En ja, gaat ook hartstikke leuk. Nou, maar ik heb nu begrepen dat je onder leiding van Brigitte Vis eigenlijk een single op de markt gaat brengen. En dat is toch wat anders dan regio, begrijp ik. Ja, misschien wel. Afwachten. Maar we denken dat het een vrolijk, lekker, algemeen beschaafd Nederlands liedje zou kunnen zijn. Met de zachte G. En ja, misschien kunnen we daar Nederland wel blij mee maken. Oké, en hoe lang zit je in de muziek al? Nou, ik ben als meisje van een jaar of 16 begonnen. Op een soort tennisracket. Een gitaar kon ik toen nog niet betalen. Okay. En uiteindelijk heb ik dan toch een gitaar gekregen van mijn vader. En sindsdien ja, speel ik overal waar ik kan. Huwelijksmissen ben ik begonnen. Ja, allerlei feestjes, partijen.